De staking onder buschauffeurs in het streekverkeer is een grote tebekzetter voor de Elfwegentocht. Dat is het evenement waarbij het mensen oproepen worden om 2 weken lang fossielvrij te rijden. Goedkeer per reizigje, maar fossielvrije bussen van Arriva is een wichtig onderdeel van het evenement. Maar de stakingen van de buschauffeurs hellen dat nou onderuit. Tjeerd Hofstra van de Elfwegentocht is bot teleurgesteld en tot een oproep onder Friese buschauffeurs om de staking 2 weken uit te stellen. De organisatie had orenleer dwaande west, maar de tarierdings. Wij roepen nog steeds de Friese chauffeurs gewoon op. Doch maar u's mooi, kies van Friesland en stel het 2 weken uit. En in die 2 weken er misschien ik wel een akkoord, dan is het weer leer. En dan is het 14 juli weer verder maar staken. Maar ja, dit komt verrekte brood uit natuurlijk. Vrees je hem toch een beetje van een mislukking hier, toch? Nee, de regering dat zal net waren. Dat leuk ik net. Ik denk dat ik wel de andere kant op gaan kan. Dit betekent gewoon dat elke nie die dwarsem riet, dus maar green gas, blauwe diesel, elektrisch, dat die lifters meenemen met. Dit betekent ook weer dat de lifter weer ronkelt in het straatbeeld. Het we 2 weken mooi waar. We kunnen weer fietsen. Dus dat is nou ik helemaal geen argument. Dat hier ik nog ken, dat 2 weken rijden zoeken. We hebben nog 2 weken volop simmer. In reactie op Hofstra's oproep had het vakbond CNV zijn dat het gaat om een landelijke staking en dat er niet om verhoord. Verkeersbedrijf Arriva zei dat het heel ongelukkig uitkomt dat de staking terugzet onder de Elfwegentocht. Arriva had speciaal voor het evenement 124.000 liter blauwe diesel inkocht. Het bedrijf zocht de komende 2 weken als proef om zijn bussen fossielvrij rijden te laten en zet die proef, onafhankelijk van de staking, ook gewoon terug.